zeker en dat is dat je prachtig bent. Zoals beloofd ga ik een gokje wagen en ik zet in op een beige pak. Oh! Goeie, ja. Allerliefste schat, dat ik hier nu tegenover jou mag staan is iets waar ik altijd al van heb gedroomd. Iets meer dan 7 jaar liefde verder en dan is het eindelijk zover. Onze grote dag. Marjolein, op 31 maart 2015 waren wij een match. Na vele dates en fijne momenten met elkaar vroeg ik op de bank in de Molenhof 7 jaar en 15 dagen geleden of jij mijn meisje wilde zijn. Vanaf het moment dat onze liefde begon, zijn we letterlijk onafscheidelijk geweest. Ik ben zo intens dankbaar dat ik jou heb gevonden, dat jij zelfs op 60 vierkante meter in de Molenhof nog niet gek van mij werd, maar we de allerleukste tijd konden hebben en onze liefde verder groeide. We hebben samen gelachen, gehuild, gedanst, gezongen, geknuffeld, gekust. Wat hebben we niet met elkaar gedaan? Samen door het leven met veel leuke en minder leuke herinneringen. Maar samen, dat waren wij. Je bent niet alleen mijn grote liefde, maar ook mijn allerbeste vriend. Jij houdt je hoofd koel wanneer die van mij op hoog geslagen is. Jij laat mij lachen in situaties die om te janken zijn. Jij laat mij lachen van binnen, van buiten of van beide samen. Iedere keer als ik naar je kijk. Ik mis je als je niet naast me ligt. Ik sta het liefst op je te wachten als je weer thuis komt. We hebben lang toegeleefd naar deze dag. Maar het onbekende wat na deze dag ons te wachten staat, is nog het meest waar ik naar uitkijk. We nemen het leven zoals het komt, omarmen het en springen er samen vol gas in. We kiezen niet altijd voor de makkelijke weg, maar we gaan er altijd samen voor. Want als we iets willen, dan willen we het nu. En nee, schatje, daarmee bedoel ik geen boot. Jou in mijn armen slaan en niet meer loslaten is wat ik wil. Uren naar je staren, met mijn gedachten zwevend, dat is waar ik gelukkig van word. Marjolein, ik wil nooit meer zonder jou. Kusje, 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 jouw mannetje, ik hou van jou. Je bent de liefde van mijn leven. Ik hou van je. Pff, nou, dat wordt wel vanmiddag. Anne Maria Evers.
wet aan de huwelijkse staat verbindt. Patrick, wat is daarop jouw antwoord? Ja. Anna Maria Engels, neem jij aan tot je wettige echtgenoot Patrick Meegeld en beloof jij getrouw alle plichten te vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt. Marjolein, wat is daarop jouw antwoord? Ja. Dan verklaar ik als buitengewoon ambtenaar van de burgerlijke stand dat jullie door het huwelijk aan elkaar zijn verbonden. Yeah, we could change the world if we would just believe.